Ik heb het heel lang uitgesteld tot vorige week dat ik voor het eerst hier binnen was. En dan is het nog heel erg... je wil het eigenlijk nog niet accepteren dat het zo is, maar het staat er wel zo bij als het nu is. Dus heel vervelend. Op de betierenmorgen van 4 februari dit jaar baant de Sint-Clemenskerk in Nes van een grutpaard aan. Al in de morgen van het Rijksmonument steen nog. De impact van de brand is grut op de Amellander Mierskip. Er werd dan al vlug besletten ter werbouw. En dat zal zo volle mogelijk gebeuren, zou architect Pierre Kuipers dat in het tweede part van een 19e eeuw uittekenen had. Het is een Kuiperskerk, het zijn unieke bouwwerken wel. En wij willen eigenlijk die stijl wel weer terughalen. Alleen in hoeverre dat budgetair in elkaar past, dat is voor mij nog een vraagteken. Daar heb ik nog niet of onvoldoende zicht op. Het meeste yield komt van een verzekering, maar dat dekt net alles. Bijgelijks de lijstje die op het dak matten. Die van voor de brand wie een goed 40 jaar oud. En daar keert de verzekering geen nijprijs vooruit. En zo binnen er meer voorbeelden. De eerste voorzichtige roezing is dat de parochie een ton te kwart had voor de wereldbouw. Dat moet uit eigen reserves en collectors komen. Wij wisten dat er mensen behoefte hadden om wat te geven na deze dramatische brand hier in februari. Mensen die dat van zeer nabij hebben meegemaakt. Eigenlijk alle Amelanders die dag in shock waren van wat is dit? En dan is een natuurlijke reactie van nou wij willen graag daar ons steentje aan bijdragen. Het lijkt me allemaal heel specialistisch werk, dat herbouwen. Heeft u een idee van hoe moeilijk dat is? Als niet-bouwkundige lijkt mij dat een helskarwei. Maar als je ziet hoeveel reacties wij krijgen van mensen die zich met hun bedrijf aanbieden om dingen te herstellen, dan blijkt er dus in de landen nogal wat know-how aanwezig te zijn om dit te doen. De planning is dat de wereldbouwde Clemenskerk Pinkster 2015 weer open gaat.